wie auto en het stem wie een traktant en ze dan de schoen huis ruiken net wie een gelijmde DSM. Val 3, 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 ruiken net wie een gelijmde DSM. Doe geest in de bus of Klaus in de bus en brug stem nooit meer terug. Zolang als je maar die Janse kent, dat kent de dag niet stuk. Val 3, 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 dat kent de dag niet stuk. We hebben net onderzoek gezien, de uitslag van een onderzoek. En dat bleek dat 83% van de lui het eerste vastelavondspekje gemaakt is door de man. Dat is dus niet gekocht, maar het eerste vastelavondspekje bleek bij de meeste lui gemaakt te zijn door de man. Dus daarom een ode aan degene. Dit was destijds de eerste keer toen ze als jong het veel gedronken was en de ganse kamer vol gespeeld, dat ik toen geholpen heb om op te ruimen. Degene die toen het eerste vastelavondspekje gemaakt heeft, bleef bij de man. Schokkelen. Als ze jong was, wilst je heel graag op de eigen. Geen zee van de kop van jong, zo laat zo de duister. De beste binnen, dat wil ik hebben, de beste toes. Als ze eenmaal getrouwd was, dan doe ik om het. Denkst toen nog met heimwee aan mama toes. Want doekens, doe ga niet meer de koeien. Elke avond met een rol pringels en tuutchips, alweer kijken naar Idols en Lingo en Uri Geller op de televisiekast. Al lang op mijn hoed gekeken, dan ken je constant aan het mikken. Pak ik weer die foto van de man, van de man, van de man. Liefie de man, want die zal die hart nooit bereiken. Dat ik nooit tegen spreken, dan is toen altijd geliefd. Liefie de man, want die zal dich ondersteunen. In tijd van eerlijk en die van geluk. Kent ze naar de man, altijd terug. En het zal bij u niet veel anders gegaan als bij Ton en bij Mieke. De eerste keer ik het veel gedronken toen met 15 jaar, 6 glazen bier. En dan ineens niet te gooien waren en dan gaat die kamerdeur op en dan komt de man met die stuk en die komt naar binnen en zegt: jong, heb zich het verkeers gegeten. Zo prachtig, ik kan alleen maar een man zeggen. Lang voordat de eerste computer ontwikkeld wordt, de term helpdesk totaal niet bekend wordt,
wordt dat altijd de eerste helft is. Degene was altijd weer terecht was als ze een knieën kapot houdt, als ze met de driewieler gevallen wordt. Degene was ook terecht was toen met die eerste jeugdliefde, wat nog een paar weken het uitmaakte en dat ze dan met een gebroken hart achterbleef. De man die houdt dat trek in de gaten. Of als ik weer met zo'n slecht rapport toeskom, de man die houdt dan al geroken, 2 maanden van te horen. Dat wist hij al, die zou op de buur al hangen. Al lang op hij nooit gekeken, dan ken je constant aan het mikken. Pak ik weer die foto van man, van de man, van de man. Liefie de man, want die zal die hart nooit breken. Ik nooit tegenspreken, dat is toen altijd geliefd. Liefie de man, want die zal dich immer steunen. In tijd van eerlijk en tijd van geluk. Kennst du nog de man? Altijd sterk en alle vaste lovers. Spring singing loud and clearly one more time. Liefie de man, want die zal die hart nooit breken. In tijd van eerlijk en tijd van geluk. Kennst du nog de man? Altijd sterk. Van bedanken. Een van de gerechten wat typisch Limburgs is, zowel geserveerd op broeloften als op begrafenissen, is ons typische proemenvlaai. En om nu te zeggen dat je strak niet met een lege maag heen schot, ze kunnen op de machtentron. We spuiten ze vol met slagroom, stieën ze in stukken. Je hebt ze nodig, lege maag, ja. Proemenvlaai!